up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arjumang, lukumang, nana sasa bayo koromo we wato wala mala we karala de yong wafko archi wande abe fanodu isabi na wana spartor we taki ya me baro di norgomit usgo gomit west wins pdf mama nang afi aristoro ye kom face kom back ye drink one sani de tek anyon sufu sarana saipsa en bis don janga bararot ja mas ragambo lek say taki dem hade stura nga de banyi wins pd en van het programma die ook toe natuurlijk, maar badens manatrasi de diaspora en dat we actie die ook toe voor haar den bangi naar de stoer voor archidentori, want die de otaktori, want we zien dat bepaalde partij een coin in de ether en in principe de marat dan bemag taxeren zo. Anders zou maar zeggen. Ja, de mamus gata pa beram dat de go beji pardon. Natuurlijk. Lek fade be beji te faye karasani te omi te yoro suk mota lok te kagron da sprika se dan wens uit me wisa kursa ka me wisu kafe no amon leni me wisu kanya amoni unde te na exi natuurlijk dus de san dat dem go do. Maar ja, hoe aftak over de trator immigratie, voorgang immigratie. Ja, 151 jaar die de Hindustani mayanga baba kasara nang angalala rook. Isabi de Condoro. Een jaar geleden bij. 151 jaar. Oké. De man de ja. En de man trok de stempel in een konder ja zo. Ja. Dus het domina ontwikkelen naar alle de sandati. En dat wordt dan een prins parpi story. Ja. En wat wordt die nog op zijn? Nee. Isabi toch? En daarom mek ik tide migrant boy. Mis donanga migrant boy nanga Emma. Dat is op saboy temi. Maar no man tak Nederlands boom aboy a foyari. Aboy tak ik wel hun die staan zijn. Serieus? Met na trutori met eji. Ja no, maar dat zei je dan. Zei je in accent. Mi accent. Ataki tide ala den de die sina over hun die staan de taki na skoro. En aboy a foyari. Dus de my leri batak lerli bisama. Oké. Na dat na essentie factori. Oké. I verstaan. Dus anotak letterlijk amon trouwen die stani, maar man weer hun die stani korosi want na dat de weer toch. Ja. Isabi toch. En ba op chikepi dat bedam jama era maar geweldig opa. Isabi toch. Zo. Dus dat je verstand dat de man druk de stempel in een nasi jasa sernang en uno man lip angau serefi. Zonder seref jij na kondere. Isabi toch hoe de na wan botok. En wansan mi wan chari onder aandacht voor alle desmadi de racisten. Ja. Je hebt maar twee soorten mensen in dit leven. Je hebt goede mensen en slechte mensen. En dat dena alasi. Win spiego. Ja, boensmanga takusma. Dat koliba pis dis no want we luku terasani. Ja, natuurlijk. Ja, luku san ontwikkeling toch. Zeep sana van hogere uitstraat aan de sanat zo. Ja, zo. We jere jaso nana sasa bayokromo. Ja, bis mij kurutu dan de merei dana disi dana fila. Isabi toch. Maar te ator disi bafa borochi. Da afila no bosta moro. A no bosta sirf moro. En make me tak disi. If a project fu fire karen fu masara amanu na secretaris fu FAP. I verstaan? Dan abe de minister voor OW. Kan hij. Dan mandati be abon project en a skriva de no tanga no in de book of OW. Ja. Dus dat de abor brochi boro da petok. Ja. Abara kanal da pa wet boiti. Boro go tek pe staatsolie kantoro de. Ja. I verstaan en a traborochi di be meki. Dan wan trap chimborochi bogo over Dominee Kreek. Ja. I verstaan. De bedek bak op een attendata op een naam staat en zo. Isabi toch. Maar nomo. Die masara pemp camera. OW camera kong. Isabi toch. Ka ontimang. I verstaan toch. Dat de sandat go van de baan. I verstaan. Mekti dena de
Bonsi, sito, wat if do disi. Ja. En die weer do disi. Maar dis ano een highway, die ego na nergens. Ja. A passi disi, a brochi disi. Sa de mau meken, seten kong, en je het is een modern soort situatie. Sa ogo sluiten naar een nieuwe haven. Ja. Isabi toch? Peden terug. Alla de man de go tek lai naar beurtje op motono. Asan no de wan buria. Ja. Isabi toch? Ano de wan kouwe moro pe kouwe lon zomaar. Of je shuan liba zomaar. Nee, understand dat no de moro. Je verstaan? Ja. Nou een primeur. En suma no tevreden na asans. Me berikan tak ya tumang de man elin voor kritiek en zo. Ja. Dave de no wani. Isabi dat mek de go sukupa flyover van vorige regering de. Dus dat die. Dat de go free abarana nga dati. Ja. Je verstaan. Ja, helemaal gelijk, Jara. Isabi toch? Ja. En dat je shita gestaag auroke go. Ja. Maar de bigi project disi ano lek theater yo temre wan broodje mo fodoro. Nee, iemand heb je geduld. Iemand geduld en dan moest mek boom. Natuurlijk, dan moest mek boom. En natuurlijk aan mijn Mickey en de zie de mijn bereken om een jari afisi dat keren no even meken zo om een jaar kan go mee. Juist. Ik raad toch? Dus alles door dat. En dan regelmatig onderhoud. Ja. En dat Mickey. Ja, wie dan hoorde man die storo. Sa edu den bumpis worko desi. Ino kan hoor man de kom ek prentje ji. Ja. En we komen op Chisani. E kom ek wan Chisani. Op highway sani di. E kom ek wan TikTok ji train op Sadja. Isabi toch. Dan oso bouw ja. Fly over kom. Fly over e kom. Ja. Isabi toch. Terwijl aan e kom. Terwijl ze op televisie kan zien. Tap televisie weka luku de sandaki. Ja. Dat is een euro ko zo maar. Nee. En ja, na de series man is hij. Ja. Ik kon leggen no. Want de wako na picture baka. Iyama boys dat. Iyama one make des ma de archi manga de lukum. Shi fa aworoko e woroko dape fa asane go. Dape na owi. Ja. Dat die project disi is sluitend gelijk naar Akrifu Saramaka kanaal. Ja. We gaan met Saramaka. Oké. Dus dat is een verbinding tussen Serna Liba, Saramaka Liba. Ja. En als je dat Saramaka doorsteekt, als je een steker dape, als je sakade teki auto de guatap van over restaurant. Ja. Dat ben je in de stad. Dat die. Dus ook dat je dat Saramaka, maar in een reis zo'n farapasi, maar je een boto. Ja. De kan hij buitenboord. Ja. Dat je hotel daar foto dat je ja. Helemaal goed. Is ook een tour. Ja, natuurlijk. Is toeristisch. Ja. Ingreep. Ja. Dus de verstaat dat asane waka. Maar van you. Ja, want je ziet ook de man die eigenlijk bruya kondre. Ja. No, de man go dat podium go nap no masarka. Wakti kom is dombo. Ja man. No men was dombo, maar bis dombo tagato. Ja, de man go dat podium ko leg afval, ko leg je uit. Toch? Sade be do en van de be doing. Ik raad het man, je no. Eigenlijk de man be kom. Ik ko leg uit. Dat de man tak jere ube leg uit tap TV fout. Ja, tap TV. Maar voor de rest niet. Tegenwoordig de cello goed TikTok. Ja, toch, dus dat is de soort standaard. Ja. Want me bedoel, taki. If je be do zo, je be saben zo, je be do zo bon san. Je verstaan. Ja. Want soms ma, mi sabis ma, dat pakket moest parata just de chis 20. Te dem parata pakket. Oh. Just dem chis 20 de shele kwa helde dat. Ja, wat met Arki,
Ouro voor verleden toch. Ja. Dat we moeten weer terug. We moeten... Terug. Naar waar? Na pakketten. Naar Wakapasi. Wakapasi. Paradipasi. Ja, ga je sanati. O, dus fouden naar Smara Passi. En Kukugwa Fesi. Ja. Ano bong... Nee, om terug. Go terug. Ja, dus hier no, maar zeg ik. Voor zoek op Chimoro, dan leg maar uit. Ja. Make inschrift takato. Mek en zelf Takato, dat argi. Hey, y'all, come look at this. Een vergelijk van een bedde en van de nooi. Niemand is aan baka. Er is geen reden tot paniek. Er is geen reden tot paniek. Er komt geen devaluatie. Laat me dat u gewoon vandaag meegeven. Niemand is aan baka. Niemand is aan baka. Niemand is aan baka. Rum is my lover, and I don't care. So we drinking today and we drinking forever. Barman, waar blijft mijn drankje? A few moments later. Als het 100 miljoen is en we beginnen alvast 25 miljoen te nemen van de koop, welke U gaat het voor van de de derde keer start-up is het nietig. Derde keer. Ja, je zou kunnen zeggen het is nietig. Dan 100 meer 20 liep 80. Daarvoor aan 80, dan ben je bij go-to. Dan ben je bij go-to, de 80, dan heb je 100. Is het, wat moeten we? Maar aan de concreet? Tralala. Kuliki takati, kuliki, Tralala. kuliki takati, kuliki, Tralala. sakalakatiki takatiki, sakalakatiki taka, kuliki. Tralala. Mama Saragambo. Ja. Dus na de toris mim go terug. Yere jam yo Wacht aksi. die. Ai, Na Samsung go baka. ai, Dam no dep. Yere ja iba wan burichi to. ai. Wan man de man be kare santoli. Wan tu foot burichi. Ai. Na sandat bepsa. Ja, no? Mim go da petore wan santoli a tu foot burichi awa man. Ano be worko tok dat ashis me ko de kap wan bon. Me ka bon me ki bari. So genam me worko. Maar is dat samen een vriend als ze naar volk, hè? Bepaalde de man. Dus ik go terug, samen, zij ziet ook. Ik go naar de toerist toch. Er komt geen evaluatie, tralalala, en de sanati. Ja. Dat toch jongens doen arki apartheid. Dus je maakt vrij, we doen een vergadering voor arki, dit hoe dat we moeten terug. We moeten terug. Ja. Dus yere ja so. Asa de wan mooi sani. Dus i set wan libi. Ai. Da libi nego. Not no bon alasan fout. Ja. De moto uit a libi. Ai. Da i go set wan tra libi. Da ishitak e waka. Ja. Da ouro libo karita komba ka praxero ouro ten. Kom terug. Kom terug. Jogo no. If you want is a go. Mino denk, was man sa boem voor verstaan. Ja. O go terug, ja. I no kan go terug. Mino Ano denk kan ik. boen nooit toch. Nee toch. Suma lop achteruit ga. Ja no fore krab ganga baka. Dus dat is subjatori. Isabi toch. Ja. Je krab baka de je chop. Je krab ga baka je chop. Nee. Ine kon vooruit. Nee. Nee, I no kan go terug. Nee. Het kan niet. Nee. En de shitak de man doe smara passi. So busa regeren disi. Ja. VAP, nam ku VAP. Ku Ja. takenas. Ja. Ku karap chine neng. Ja. Isabi VAP. Dat de man te waka smara passi. Ja. En a smara passi charunu. Ja. Isabi toch. Ja. Uga wan presi. Pe wan biji man. Isabi uga wan biji organisatie. Ja. Die orbaka junu. Ja. Fu kan konti de na dei. Ja. Isabi toch. En de sans heeft sa. Ja, we kade tor dati. Ja. Maar mi denki taki mek wan man lega san uit. Zijn de mekuga IMF en Ja. zo.
Vijfenator. Ik ga maar leggen. Dan professor, hè? Ja. Ik ga maar leggen. Ik zei ook in mijn inleiding, ik heb u hier in het programma gesproken over uw rol bij het programma met IMF. En daar zijn we hard in. We gaan, denk ik, richting het einde. Ik zag een stuk gisteren waarbij wordt geadviseerd dat er een tweede programma moet komen. En dat zou zich mogelijk moeten gaan richten op versterken van instituten in Suriname. De economische situatie die we hebben gehad als land. Uiteindelijk, als er andere opties waren of niet. We zijn beland bij het IMF met een programma. Met een IMF-signature zijn we begonnen aan een herstelprogramma. Evaluerend na 4 jaar, meneer Schalkwijk. En ik denk dat u de juiste man bent die de uitvoer van het programma kan evalueren. Want u heeft aan de wieg gestaan van het op papier zetten ervan. Hoe staan we ervoor? Yes, ik heb inderdaad aan de wieg gestaan. Ervan gecoördineerd ook. En met veel mensen gesproken toen het werd samengesteld. Om alle data bij elkaar te krijgen. En ik moet zeggen, ik schrok verschrikkelijk toen we aan het begin stonden. Van wat voor rommel het was. Die enorme schuldenberg. Dat we eigenlijk failliet waren, geen deviezen. Mensen kunnen andere dingen beweren. Ik heb alle cijfers gezien en geanalyseerd. En met mensen gesproken. Er stonden hier banken op omvallen, inclusief de centrale bank. Als dat was gebeurd, weet u hoe groot de economische schade zou zijn hier. Toch? En die dingen mocht je niet naar buiten brengen. Want anders zou iedereen, die bank gaat omvallen. Kom je geen poel meer meneer. Ja. Dan hadden we een bankenrush en we hadden een complete chaos gehad. Dus men moet niet doen alsof er niks aan de hand was. Het was een diep ernstige economische crisis. Ja, waar we voor stonden. De staat had niet genoeg geld. De vissen waren er niet. De koers ging al naar 20 bij de cambio's. Voor de verkiezing van 2020. Ja, je had de officiële koers van 7,5, maar wie kon voor 7,5 kopen? Ja. Niemand. Dus er moest flink worden ingegrepen. Niemand wilde je meer helpen, want je kon je schulden niet terugbetalen. Dus je was eigenlijk in default. En je kon 2 dingen doen. Je kon zeggen, oké, we gaan niemand betalen. Dat heeft Argentinië gedaan. Op een bepaald moment. En we zien wel wanneer zodat we gewoon weer kunnen opbouwen. Maar internationaal ben je dan een economische paria geworden. Want niemand gaat meer met je werken, want je betaalt je schulden niet terug. Zo, dat doe je rapis disi. Professor. Professor taki. Ja. Anotralala. Nee, anotralala. Anotralala tak dat. Nee, die is anotralala. Nee. Die is professor Schalkwijk. Ja, taki. En hij heeft gezegd, abedena Beijing van de gang naar IMF. Ja. Isabi toch. En sa de banyi taki. Olibasan het even. Maar we gaan break even. Juist. Dat we gaan net abaka. Dat we katapa torbaka. Ja, natuurlijk. Ja. Want je begrijpt taki. Want Tousani sap a professor leg uit. Ja. Isabi toch. Dat is maar tak de. Mi wan miser nan baka. Oké. Vakang. We naar break. Onkan we naar break. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana. Talk about Suriname, yeah. Some star, maar je blijft Suriname. Misa fetigi mama Srana. Was de eer van de vader, vaderland.
Suriname is mijn vaderland. Vaderland. Zo, dus daar was nog daar. Nee, Suriname is ons vaderland. Is ons vaderland. Ja, natuurlijk. Daarmee bedoel ik dat die luku alla de sandis van Bokke Pre. Ja. De artje de woord toe. Ja, dat is belangrijk. De luku de sani, voor we stromen komen toe Serefi. We doen samen playbal, samen we vrienden one play. Even play dat van de wallet dede. Dat is. Je verstaan. Zo. Maar zeg ik moet hij eerlijk jaren ook play met Kippenveld. Ja, mischief bro. Omdat Milopsternang. Ja, juist. Dat voor ons maar kan vernietigen ons aan de taki wan en baka. Nee. Je wan vernietigen baka. Meneer, nee. Sepsa in een kondre. Sepsa is maar. Maar afvrouw die miswaka passie. Was aan de gebeuren. Ja, volgens mij. Isabi toch volgens mij en verstaan lang achteruit. En de archidesteren nou, dezelfde bankiersvereniging. Voorzitter kon leggen uit. Ja. Dat je nou een economie go boom. Ja. Hoe eeuwang, tenminste een bankiervereniging leggen uit dat morgen voor een IMF. Dus om door dat je mij dan ondersteunen. Ja, toch. Voor Chisa kans voor ontwikkelen kondereditie. Je de grap tjanga de afopching. Natuurlijk, dus je ziet dat de man denk je dat je nou een kondrim go vooruit. Want uno 60 jaar, maar 50 jaar. Ja. De Chisa kon. Dem kon geniet. Natuurlijk. En je kon leggen uit op een podium en dat is meest door architect dat we moeten terug. We moeten terug. Gope. We moeten terug. Wachtie. We moeten terug naar Tumuin op een pai salaris. We moeten terug naar Inobema pai Atoso. No. We moeten terug in Inobema pai SZF. We moeten terug in Dualo Sani. Borokowalo Instituut. We moeten terug. We moeten terug naar de centrale bank voor skering. Voor skering. Want die regering die ziet, bouwt de centrale bank op. Ja. Dan moeten we terug. Voor gebroken baka. Voor gebroken baka. Ja, we moeten terug voor een stabiliteit. We moeten terug naar pakketten rijk. Hier nou, die architects waar hij berekent dat we moeten terug naar stabiliteit. Amnestie ook toe. Maar hier nou, die lukken is maar eens. Die berekent, we moeten terug. Probleem, naar tralala. Tralala. Want tralala moet terug. Tralala moet terug. Kondusang. Tralala toch. Kodring sop in kopi. Ja, tralala toch. Am go tralala, am go sing tralala. O dat de me kwantara amnesty wet. Is dat die toch? Maar des mano sap taki inomang odi idu de sandisi amnesty no presa gron tapa no de. Des mas ne first adjes al lote lo in de ede jong. Ja, maar Yusuf leek liefst maar. Je ziet ik als doen dat ik jong sa, mijn arki bankiersvereniging, mijn arki professor zo, mijn arki professor do, dat minimum doa zijn. Dus koliba san zo, ko ondersteun, want die nou zijn naam, kom ondersteun. Maar den sabasan dat die, dat zei hij. Desma die sanga sani wan yarteng, wan politicus beteji de paraman, dat ko ormas potu aseje sanyamu taya. Ja no? Isabito. Die desma, nee, na trutori sa beteji. Het is 4 kinderen gebeurd. Aite desme go purtaya na aftaya de puru aseje nya alasani. Ja no? En na libidis desma abi aseje de nyamu taya. Dus efu wani uka waka baradi pasi. Ja. Nanga waka pasi. Aseje go nyamu taya. Ino purnoti na grong. Na soso yu woroko. Isabito. En terwijl asmara pasi jaar. Tang ondersteuning. Ja. Want je shi Preise saka. En de sepsa itakatorif de bankiersvereniging. De luku sepsa de bani. Isabitok. Rente sabe de 30%. 12%. No we kan ga om een bani. If ya soso ID kaart na van een kopro. Sensi meneer. Mevrouw. Isabitok. Ja, op een rekening. En if ya een pot is maar dat 1800 via stort dape. Ja. Isabitok. Dat figo penning. Ja toch? Nou vooruitgang toch? Na vooruitgang. De man ook vooruit. We gaan bak oren terug. Nee, we gaan vooruit ook weer krab gaan bakken. Ja? Terug. Hier nog maar zeggen. In mijn lokale situatie van toen. Dat terug. Dan if de mas komt terug. Meteen eerlijk is ja koers. Is ja koers. Koers. Daardoor het 50 aan 100. Heb je een lookboom. Hier ja, zo. Na kunstmatig de man bij Orasani. Want de man bij Hol Centrale Bank uit. Dat de man eser de dala bunk op die chotelal. Ja. Isabi. En mi op de beelden. Volgens mij want mi kan zo runo. Tawichi. Freda.
Dan me zo roefa des maar bet napu. Ja. Ik go bij 200 tanga 100. Ja. Ja. Libif dat is met napinerij. Want dat zogenaamd zijn bij bonkopu toch. Ja. Maar de man bij zeer de dala bonkopu. Beneden maat. Ja. Chotelal. Dat is mij got napinerij. Ja. Maar dat is mij frigit tak van man die spina uno. Jongen. Terwijl la vrouw de kotak mi wan miser na bakada bes de yanga ne vanga forkanga spoon. Wijn champagne. Ja. Champagne ben je toe? Ja, de drink de boeren wijn. Ja, daar. En smoke de biji sigara. Daar tu de ser een pakket die rapotisme. Ja, uteki. Uteki. Aseti. Geef het volk brood en spelen. Sana comedy dat is. Nee, dat nabe dat hoor. Next morgen. Not morgen. Next no ben de. Maar nou je shitak ontwikkelingen kon je na kondersane doen. Isabi toch, atranga wel dat we begrijpen. Maar in begrijp dat de regering is beginnen aan 0 optie. Ja. De man op keus. Nee. Je moest dingen doen en vandaag aan de dag des aan het budget aan. Isab zo'n psycholoog tijdje mee gaan lezen. Met een probleem toch. Ja. Dan moet je moet bloemen planten. Bloemen planten, no? Ja. Dat betekent maar dan soort voordelen aan abi. Ik ben nog wel verstand van zijn. Amataki branden de takanga den. Dat die takanga de do verstaan. Mitak maar dat vado lek me uit tak de verstaan. Ataki gaat zien aan hun bloei. En nadat heb ze nou bloei. Zou we bloei afas voor we kong. Safri, sane gebeur. Isabi toch biji projecten antamer de mij dusani. Alla kondre krasi fie puno. Ja. De man krasi fie puno. I verstaat toch. Want if we go waka abra di passi nanga waka passi do serde olipeti. Dat do ori 2 jaar zoet. Dat je pina 3 jaar baka. Dat man de kom go bijing baka opnieuw lek van de man dis bijing. Ja, want de man, kijk, afvallig, ik vergeet bepaalde zaken. Is dat die jarab bij de staatsolie toch? Ja. De man is bozeer. De man bij een serie staatsolie. Ja, toch 60 miljoen. Bosje. Ja, toch 60 miljoen. Ja, de man bij een serie. De vergeet de 3-0 voor Bosje. Ja, toch. De vergeet die. Dus telkens if a soort systeem de soort smadisi. Adjes de man die sa wan soort mamek denk. Zolang de man die kon aan bad, a kondre gak teruit. Meneer. Maar je mag verstaan gaat door dat toch? Ja, toch. Heb je nou verstaan dat door je sino, professor Etaki? Ja. Maar kiersvereniging, de man sang stukken economen, de man Lucatori. Dorosei kondres mij koprijs uno. Juist, de man tak ubes. En de man zei, je advies nou, president Lukuno, je rokanga IMF, maar IMF het tapu. Is dat toch? Ja, tapu trari. Ja. Maar je nou eigenlijk verlengen tussen het een jaar. Nake een jaar weten. Tegen arki de vergadering voor de man zie. Een paarse bedrag. Ja. Daarom moet ik nee, omdwingen. Want deze is bevredigd goed ook. Nee, de bego dat de legt IMF op. Oh, dat de regering die skopaya 80 miljoen. Oh ja, dat ben je vergeten. Ja. Sabito. De man go len money. Oh ja. Suma, die de man go len aan money. Suma go doa herschikking. Ja. Hoeveel van de leen lowe? Along. Allowe? Ja. No of de financieel man. Terawan 1 vet nape kom geen devaluatie, maar wan prespartor betak toe. Misi kaba betaki. President even koers door of 5 volk no man charing. Toch de man ede no tek leri. Nee. Toch de man ede no tek leri. Ja. Je verstaan. Ja, maar we zien ook Mazar Gambo. Je wil je takato ati misi kaba. De zie was massa bij de voorzitter in het parlement. Ja. Tak atron voorzitter en dan atron president. 5 jaar na dat. Maar nee, no sap samem takiara, want dat je sa ati broyon Jimmy Jong. Ja, want misa was maar dat betekent stabiliteit. No, be lobby stabiliteit. No. In DNA a vrouw die taki unomanya stabiliteit dat want taki asmaji asen taku boroko alasani. Boroko centrale banka. Nyame alasani. Wo nyame plat. Ja. Je verstaat ook. Na zijn daji. Ja. Dat just de mijna exhibitie. Dat we gaan graaien. Ja. We nakken broko. We nakken panja stabiliteit. Dat moet je pakket nemen precies. Ja. Want misschien dat asanis mazargaan we zouden mij regeren nou. Omdat amang die loe. Ja. Toch? Ja. Moeskis. Want de man tak amnestie toort. As mas weer de amnestie toort toe toch. Nou, smadis bij elkaar bunkopu amnestie weg. Ja toch. Is voorzitter. Ja toch. En als mas bij hogri moro van je kara vrouw die zie.
Afro, slavendrijver vrouw. Susanna Duplessis. Jongen, DNA de manoba libine anu. Nee. Isabi toch? Desma daarbij die voorkeur taki naar Bova. Abdul. Ja. Abdul die bij verlengen latifa a plafond. Er komt geen devaluatie. Er komt geen devaluatie. En is er devaluer no? Het is 171 stem. Meneer. Het devaluer. Ja, met hij. Dus if je look at het die maar ze gaan we meteen eerlijk vanuit het programma die zie we hebben leg volk ze uit. Look at het die en met de zeker als ze naar volk nou kon volk. En dan verstaan de one op ding dat als ze naar volk naar verstaan. We hebben de man Corine mag scoren. En wanneer me een beetje des maar tanje met de horen a sociaal beleid. Want Jens kon in a sociaal beleid maar ik go door want a president grijpen dape. Ja. Isabi toch. A grijpen en de man sabi onder suma de ministerie dat heeft vadong. Met tagasan pirborsu want ano kan. Isabi toch. Ano kan tak de man be prati a sociale steun onderling. Ja, Isabi toch. Daarom make me barutu uno waka abradi passi, uno waka passi, maar uno waka a passi per red race de. Ja. Isabi strilon fa lata. Isabi toch. Want pe yung fenwa sani dat de mais don prate onderling en nyang. Isabi toch da portis ma di mus chise mon ne chisi of je chise wamunda tramu ine chisen. Neswang. Diepgaande onderzoek. De inator dati. Dus desma ka horati. Hij kon boem want de president himself grijpen inator die stak asandis no kan. A money no kan de dat we teka money fu serefi. Fuck kan God forbid you make the man die bamang. Ja. Ja maar Sargambo. En minokba. En asansa de man ze do. Na wakapasi de wango ara. Ja. De wango moxie. De soort man die si. Die ab de ministerie die ne. Zorgu boem fa volk. De wango moxie. Nang asma di taka wanen kondere baka. Dan a vernietiging. Want de bede samak ba. Ja. De bede samak bara. En mine frigiti mine nya frigiti nyang. Dus dat. Je begrijpt. Dus dat. Maar ja, maar Sargambo. Tori def taki. Maar mesha biji mai duart ja. Ja, maar de tijd na en abgoron tapu. Ina ma do not. Ina do niks. Isabito. Ja. En mi anodes ma de taki. Mi wana tembaka. Nee. Mi no ma te yama sandati. Wana ma abgoron tapu na en seten goron tapu. Dati. Ma me baro di me taku grantani datu bewa archi en luku. Sobuso en somnom frikiti. Nooit. Noiti im tandwe alamai dwe no. Teramana in saka. Teramana in patu. Isabitok. De man Troes de anu inagron pranwasani maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. De het naplek want jaja sarna mof want jaja sarna uma. De naf go bij dir gruntu of DC. En wansanim sabi onderzoeken volg radio, volg televisie, Facebook. Peden foodbasket defi go bij je bunkopu eerste levensbehoeften. Na zo a regering en mek multi voor jepju. Fa amang. Met taku grantanyi en mine na mazar dignity gambo. Ja, mazar gambo. Ja, arki man. Je arki tab radio programma deze asena volk. Ik klagen dat minister Nehal Gotro op san verstop. Maar dat igo luku de si walo papira plastic alles wat sandape. Maar ano minister troen dape. Na onlekser namang troen dape. En een president ook to troen dape. Onlekser nama moet zorgen dat if jou een batra of plastic stani, dat je pot in die saka of in die auto op dan ook, dat je pot in een bakkie. Maar dan troont op straat. Want if je troont op straat, dan je aan een wasa namang. Dan je zorgen dat a kondre go achteruit. Zorgen nogmaals, dan troont tot dit op straat, dat je kan nak tapi boos dat. Mina wasa namang en me jep se naam voor go vooruit. Met dat ook grantangi, te wantralis baka. For
know you don't